Je wordt nou hennepteelt, net om te roken, maar voor isolatie. Ja, dat klopt. Het roken is ook net onbevelen, want je moet wel heel veel roken, wil je er wat probaat bij hebben. Ja, je maait bezieken, maar het is meer bedoeld voor isolatie. Ja, dit is dan oors zie je mais en dan ga je dit hier. Is dat echt voor in de regio? In de regio, ja, in deze regio hebben we bij anders, zeg maar we hoeven het land net te gebruiken voor het feest, zeg maar. Dus het land is maar wel oer, om het zo maar te zeggen. Maar dan is het wel weer een heel leuk concept. Ja, dan wordt het weer in de regio gebruikt, in de isolatie, in de huizenbouw. Ja. Kun je nog praten van succes? Dat mag nog blikken natuurlijk. Dit bedrijf, het Green Inclusive heet het, is nog voor het vierde jaar is er nog bezig. Ze zitten altijd nog in de opstartfase. Een eigen fabriekslocatie maakt ze ook nog. Ze besteden het nu nog uit om de isolatie ervan te maken. Wij zijn druk bezig om de voorbereiding om in Friesland een productielijn op te zetten. Om in eerste instantie de vezelhennep te verwerken. Dus met name het scheiden van de vezel ten opzichte van de bast, ten opzichte van het hout van de hennepplant. En die vezel gebruiken wij weer om isolatiemateriaal van te maken. En daarvoor zijn we dus ook druk bezig om een isolatielijn op te gaan zetten in Friesland. Zodat we een biobased product uit Friesland, geteeld in Friesland, ook weer in Friesland in de woningen kunnen toepassen. Dus dit is de toekomst? Dit is de toekomst, dit is het nieuwe product zeg maar, voor de bouw. Waar we hopen dat we in de toekomst minder mineralen materialen gaan toepassen. Rekening houden met CO2-uitstoot. Dus hennep is een plant die ontzettend veel CO2 opneemt. Dus ook weer goed voor onze economie en voor het milieu.